De brand op het industrieterrein van Makkum wie al gauw zo groot dat er niet meer te redden wie. Er staan dure specialistische machines in. Maar ook wie het een opslag van caravans, boten en auto's. Die binnen al je verlengingen. Hoe de brand ontstaan koe is nog net bekend. Het is een sluitend gebouw, dus vuurwerk liep het minder logisch. De brand begon liets, zo vertelt de brandwacht. Omstreeks 8 uur van de jongens hier brand in Brutsen bij het rietrekkersbedrijf van Roosma. Al gauw is opschaald naar middelbrand. En toen de collega's hier te plaatsen wie de brand uitslaat, dan is er opschaald naar grote brand. Dit is het gang, had ik het zo zeg. Ja, dat is vrij snel gang inderdaad. De brand heeft zo snel ontwikkelen en ik het hele pand toen omgeeft al in de brand. Het rijddekkersbedrijf had meerdere loodsen op het terrein. De brandwacht kon voorkomen dat de brand net oersloeg naar de orenopslagplakken. Een geluk bij een ongeluk wie dat er in deze loods geen rijdopslaan wie. Nou ja, rijd dat is natuurlijk dat wordt heel snel een brand en gelukkig wie dat is net die loods, maar ja, de orenloods moet natuurlijk ook als verlend beschouwd worden. En gelukkig is voorkwam dat de brand oorslaan is naar de belende persoon en dat het alleen maar deze loods blauw is. Joert is te zien hoe groot de skee is. Voor eigenaar Roosma is het een grote strop. Ja, een vreselijk grote skee al hier. Dus die boten die een parkeerwens, materiaal, maar het belangrijkste ruitsnijmachines. En die zijn van nu zo'n essentieel belang. Tenminste net krijg om deze tijd, want we zullen na weken beginnen te rijden mee en dat in een woord. Roosma had intussen al contact gehad met collega-rijdsnijders, zodat het werk de komende tijd waarschijnlijk net in gevaar komt.